nog open. Helene, blijf van die taxichauffeur af. Kom binnen. Kijk nou, de schrijfsters Connie Palme en Helene van Rooyen. Kom verder. Maar hoor ik nou een van jullie beiden zeggen, hier is het open? Ja, nou ja, alles gaat hier zo fucking vroeg dicht in Amsterdam. Dat is hartstikke kloten. Het is de hoofdstad van Nederland. Nou, ik vind het gewoon heel erg slecht. We komen net van het boekenbal. Ja. En we kunnen geen eens ergens wat drinken. Wat hebben we net van het boekenbal? Dat is 4 dagen geleden, het boekenbal. 4 dagen? Ja. Nou, nog eentje dan. En dan gaan we naar huis. Oké, en een spaatje blauw voor mevrouw Palme. Jullie zijn allebei schrijfsters, hè? Maar wel twee heel verschillende schrijfsters. Ja, ik ben natuurlijk meer een schrijfster voor de intellectuelen. En mevrouw Van Rooyen is meer voor het gewone volk. Hey. Hoezo? Nou, om het maar even aan te geven. Ik ga dus met Hans van Mierlo, voormalig minister van Buitenlandse Zaken. Jij gaat meer met een Ton van Rooyen-achtig figuur. Ja, nou ja, het is Ton van Rooyen. Dat zijn jouw woorden. Maar om er even anders aan te geven. Ik zit 's avonds met Hans van Mierlo op de bank te praten over de Palestijnse kwestie. En Helene en Ton zitten samen op de bank. Ja, en wij neuken dan, ja. Ja, dat is misschien meer iets van het gewone volk. Ja, daarom zijn er ook zoveel van. Helene. Ken jij het programma Boer zoekt vrouw? Nee. Nee, maar wel het programma Vrouw Laat Boer. Dat u het programma Burgemeester Laat Schiet. Nou, kijk nou, de burgemeester van Rotterdam. De gekozen burgemeester, bent u daarvoor of tegen? Ik ben daar natuurlijk fel op tegen. Juist. Maar in het openbaar ben ik er voor. Maar u bent er fel op tegen. Nou, hoe zou anders een corpulente, kakkineuze VVD'er als ik burgemeester worden van Rotterdam? Het is toch eigenlijk schandalig dat Nederland en Georgië de enige twee landen zijn waar geen gekozen burgemeesterschap is. Ja, dat vind ik zo hypocriet, hè. Dat vind ik zo hypocriet. Alsof het in het buitenland helemaal geweldig is. Het slaat toch nergens op. Alsof het daar allemaal zo goed gaat in het buitenland. Ik bedoel, waar is een oorlog? In het buitenland. Waar is een honger? In het buitenland. Waar zijn de onverwachte vloedgolven als je lekker ligt te zonnen? In het buitenland. Juist. En waar wonen alle buitenlanders? In Rotterdam! Ja, al is het nog niet helemaal duidelijk wanneer, maar die gekozen burgemeester, die gaat er nu echt komen. En nou heb ik begrepen dat u alvast aan uw populariteit werkt door inwoners van Rotterdam bij u thuis af en toe uit te nodigen voor een dinertje. Daar ben ik mee opgehouden. Oh. Ja. Zit je de hele week opgescheept met Litouwers? Omdat hij zo nodig soep voor je wil komen koken? Een beetje van honing en een beetje van lie. Ja. Nou, dat beetje van lie, dat schuif ik altijd meteen naar de rand van het bord. Ja. En dan de hele nacht die Colerejazz van Jules Deelder. Half perron nul staat in je badkamer te spuiten. En dan in slaap vallen tussen de hoeren van de keile weg. Huh? Lig je net lekker te slapen, komt er een vent binnen. Ik heb gehoord dat er hier een vuif is. Eén ding weet ik wel zeker. Het kabinet kan zijn ontslag helemaal niet aanbieden aan de koningin. De koningin die de komende 2 weken nog op skivakantie is in Leg. Kijk eens aan. Goedenavond allemaal, zeggen wij. Oh, kijk nou, majesteit. Of, zoals wij op wintersport zeggen, biertje. Ja. En nou zat ik er toch, nou zit ik er verdorie toch weer naast. Hè? Ja. Wat is er mis met naast de koningin zitten, meneer Mink? Nee, ik bedoelde iets misverstand. U wilde een lekker biertje, ja. Majesteit. Als ach, dit. Dank u, meneer Heerschop. En zet u er maar een jongen naast. Want het heeft ons behaagd de afgelopen week om het accijns op sterke drank te verlagen. Vraag niet hoe het kan, maar profiteer ervan. Okay. Ja. Majesteit, u ziet er vrolijk uit. Bent u niet geschrokken van die hele politieke ophef van de week? Nee,
Ja. Oh. Ik betreur het natuurlijk ten zeerste dat de gekozen burgemeester niet doorgaat. Ja. Het is sneu voor Tom den Graaf, hè, van de Partij van Bestuurlijke Vernieling. Pardon. Zeg ik nou vernieling? U zei vernieling! Ik bedoel natuurlijk vernieuwing. Ja. Wat raar, hè, dat ik toch vernieling zeg als ik zo duidelijk vernieuwing wil zeggen. Ja. Ook een enorme ophef deze week over dat cadeau, hè? U doelt op het monument voor mijn vader. Ja, ook. Het beeld wat is neergezet voor Hotel de Wereld in Wageningen. Ja, ja. Ja. Nou, eerlijk gezegd, het lijkt eigenlijk een beetje op een... op een... hoe zeg je dat tegen een majesteit? Het is op een, inderdaad van een vorm waarvan de meeste mensen misschien zouden kunnen zeggen dat het lijkt op een... Een lul. Zei ik nou lul? Ja. Ik zei lul. Ja. Nou ja, het bijzondere van dat kunstwerk is wat daar aan geplaatst geworden, dat als de zon schijnt, hè, dan komt hij helemaal omhoog uit de grond als een enorme zuil. Zeg. En als er dan weer bewolking komt, dan gaat die... Krimpt het tot het formaat van een pinda. Ja. Dat is toch... Ik vind het een heel naar dingetje. Moet je nou eens... Kijk nou eens, op 5 mei in Wageningen, dan staan daar al die veteranen. 5000 veteranen die staan daar te salueren. Zeg maar een peloton prostaatproblemen en een brigade Viagra-slikkers. En dan breekt de hele lucht open. Woep, ik vind het gewoon veteraantje pesten. Ja. Maar wat vindt u ervan? Ik zou willen zeggen tegen de kunstenaar die dit gebrouwd heeft. Ja. Als dit uit respect voor mijn vader is bedoeld, dan zeg ik... Steek dat ding maar ergens in waar de zon nooit schijnt. Ja. In zijn reet! Hij leert snel. Dat is. Majesteit, ik weet niet wat er aan de hand is met u, maar u bent zo losjes. U zegt gewoon wat u denkt. Meneer Spijkerman, sinds afgelopen woensdag is het bij ons alle dagen feest. Toch? De gekozen burgemeester gaat niet door. Dat betekent dat het republikeinse zaadje, wat uit zou kunnen groeien tot een gekozen premier en uiteindelijk tot een gekozen staatshoofd, dat had uitgerekend door de linkse PvdA in de kiem is gesmoord. Aha. Wie heeft er vrienden nodig als je zulke vijanden hebt? Ja. Ja, Ik zeg nu gewoon wat ik vind. Ja. De komende 26 generaties krijgen ze ons niet meer weg. Nou, mooi. Dan wil ik meteen even weten wat u vindt van dat gedoe rond dat andere cadeau voor u. Van die postgiro-loterij. Daar wordt gewoon geld van je bankrekening afgeschreven. Ja. Behalve als je dan een speciaal nummer gaat bellen. Ach, meneer Spijkerman, wat kan mij dat hele cadeau nou schelen? Oh. Nee, tuurlijk. Geld, het is geld. Geld is zo'n onpersoonlijk cadeau. Ja. Nou, in mijn geval niet, want ik sta er zelf op, meneer Heerschot. Oh. Maar ik verheug me erg op het cadeau wat mij waarschijnlijk volgende week wordt aangeboden door premier of meneer Balkenende. Want het gaat toch wel door, hè, meneer Mingelen? Nou, en dat zal natuurlijk allemaal afhangen van de besprekingen, want D66 wil wel doorregeren, maar er moet er wel wat tegenover staan. Gekozen burgemeester gaat niet door. Jammer, minister van bestuurlijke vernieuwing is weg. Prima, maar hey, dan willen wij wel iets anders. D66 wil dan VROM, binnenlandse zaken, onderwijs en natuurlijk de afschaffing van die Eerste Kamer. Ja. Maar meneer Mingelen, zo'n eisenpakket, daar gaat geen één coalitiepartner op in. Nee, maar dat is nou juist het lollige van D66. Oh. Je kunt er een regeringsakkoord mee afsluiten, je zet je handtekening eronder en een jaar later trek je er gewoon niks van aan. Oh. D66 sip, ze komen met nieuwe eisen, je probeert je lachen in te houden, je zet weer je handtekening eronder en 2 jaar later veeg je daar gewoon weer je politieke reet mee af. Ja. Meneer Wilders. Ja, zeg maar lijst. Lijst Wilders. Ach, ja. Volgens Maurice de Hond zit ik nu al tussen de 3 en de 48 zetels, hè? Ja, maar Ayaan Hirsi Ali heeft nu een nieuw huis, gefeliciteerd. Maar u nog niet. Ayaan een nieuw huis? Ja. Begrijp ik nou goed? Ayaan heeft een huis? Ja. Dat is toch ongelooflijk? Dat is toch een schande? Maar... Ik heb niks, ik zit in een cel. Ayaan krijgt een huis. Ja. Er wordt in dit land bij het toekennen van de woningen gewoon de voorkeur gegeven aan de eerste beste dame uit Allochtonië. Ja,
Of een goud eerlijk oer-Hollands Kamerlid met een eigen lijst. En volgens Maurice de Hond zitten we nu al tussen de 5 en de 77 zetels, ja, hè? Ja, ja, maar wat ik nou niet helemaal begrijp, hè. U zit dus daar in Zeist, in kamp Zeist. En dat is dan heel erg. Maar u heeft er toch zelf mee ingestemd? Ja, maar ik heb per ongeluk mee ingestemd. Oh? Ik kreeg een brief uit Zeist. Of ik naar Zeist wilde komen. Ik denk, nou ja, Marco van Basten heeft wel gekkere dingen gedaan. Ik zit dus bij de laatste 16. Ja. Goed, ik wil gaan afsluiten. Meneer Wilders, ik hoop dat u daar snel uitgaat. Want ik vind u een beetje te neergeslagen, als ik eerlijk ben. Ik kan niet zeggen dat ik iets tekort kom. Niet. Geen idee. Geen benul wat de smaak van honger is. Als ik een dag geen zin heb om te koken, loop ik even naar de markt voor een moot gebakken vis. Ja, maar wat wil u dan? Alles. Alles kan een mens gelukkig maken. Een zingende merel, de zucht van de zee. Nee. Alles, alles kan een mens gelukkig maken. De zon die doorbreekt, een vers kopje thee. Ja, maar wat wil u dan? Een eigen huis! Het lek onder de zon.